Hey, hoe was het optreden? Heel leuk. Ja? Ja, heel tof. En waarom is dit tof om hier te staan? Omdat het een eiland is. En ik vind een eiland altijd een speciaal gevoel. Zodra je de eerste voet zet op het eiland, heb ik het gevoel alsof het eiland leeft of zo. Alsof er iets, ik weet niet, ik vind het iets puurs hebben. Dat heb ik met de Schelling en dat heb ik met Vlieland vooral. Ook omdat het kleiner is, heel puur. Dan was dit toch niet de eerste keer? Of? Ik was sowieso als bezoeker vorig jaar al bij Into the Great Wide Open. Dus ik ben wel bekend met het festival. En ik vind het een van de mooiere festivals die er is. Aha, leuk. En hoe is het met de band? Goed. Ja, volgens mij ook. Ja. We spelen veel. De plaat komt uit het buitenland. En ja, het is meer dan ik had kunnen dromen. Dus het is alleen maar goed. Kan gebeuren. Wat zijn de volgende plannen? Wat zijn de plannen? Buitenland. Najaarstour. We gaan sowieso iets van 20 shows doen in het land. Van Groningen tot Utrecht, Amsterdam, Rotterdam, maakt niet uit. Wij spelen er. Volgend jaar willen we aan de derde plaat gaan beginnen. Daar hebben we ook heel veel zin in. Dus moest dat wel een beetje doorbreken internationaal? Wie weet. Ja.